Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga samen met Ronald de Zoete van energieaandelen.nl eens praten over wat ons deze week nu weer afleidt van beleggen. Want er is iedere week wel weer iets. Het is een nieuwe tijd, zullen we maar zeggen. En iedere week is er weer iets dat de hele wereld schokt. En deze keer zijn er twee onderwerpen die ik wil bespreken. Die we willen bespreken. En de eerste, dan gaan we eerst naar de Verenigde Staten. Daar is namelijk echt wel een en ander aan de hand. Er is een moordaanslag geweest, een dubbele moordaanslag op democratische politici. Nou, dat is een beeld wat je niet graag ziet. We kennen dat hier in Nederland van heel wat jaartjes geleden, de politieke moord. Dat is niet wat je wil, maar het is wel een teken van de tijd, zullen we maar zeggen. In de Verenigde Staten ook de parade van Trump. En dat is niet geworden wat hij ervan had gehoopt. Hij had in zijn gedachten waarschijnlijk de parade zoals Noord-Korea dat doet, of zoals Moskou dat doet. En dan zie je daar duizenden soldaten helemaal als één man marcheren, alles gelijk en perfect. Dat is niet wat hij kreeg. Hij kreeg voorbij wandelende soldaten. En dat zag er ook totaal niet uit. Geen echt onderliggende muziek erbij. Het was stilte. Het was echt heel triest. En hij viel er zelf ook van in slaap. Dus ja, dat is niet wat hij wilde. Maar Amerika vierde een ander feestje. Want er was bijna niemand die naar zijn parade kwam en eigenlijk zijn verjaardag. Maar Amerika vierde het No King's Day. En je kan dat vergelijken met onze King's Day, onze Koningsdag. Een enorm feest. Op de meeste gevallen, er waren 2000 plekken waar No King's Day werd gevierd. Er zijn een paar plekken waar het misging. Dat is jammer, want er is zelfs een dode bijgevallen. En dat ging mis omdat dan MAGA-mensen dachten van, oh, dat gaan wij eens even mooi verstoren. En die gingen met wapens daar naartoe. En die probeerden daar dus de zaak ja, eigenlijk in het honderd te laten lopen. En helaas is het een paar keer misgegaan. In de meeste gevallen werd het snel in de kiem gesmoord. Maar Amerika is nu ja, aan het navelstaren. En ik denk dat dat gevolgen heeft. Ronald, hoe kijk jij nu naar het beleggen in de Verenigde Staten in samenhang met die politieke situatie daar? Ja, dat is een lastige vraag. Wat we wel zien inderdaad is dat ja, de confrontaties steeds groter worden. Hè? En dat we ja, ook net zoals we in Nederland eigenlijk dat wel hebben, hè? Dat de spanningen tussen de groepen groter worden, omdat je eigenlijk geen goede uitvoering krijgt van de politiek. En ja, al die bezuinigingsplannen natuurlijk, die hebben niet geholpen. We zitten nu toch ook, ja, wij zien dat denk ik verder toch wat anders in Europa, maar dat zit toch echt in de VS nu ook in een situatie dat er wel echt oplossingen moeten komen. 1 juli moeten de importheffingen echt allemaal bekonkeld zijn en akkoord. Nou, je ziet nu, denk ik ook wel dat Trump nu een beetje afgeleid is door wat gebeurt in het Midden-Oosten. Natuurlijk meer qua imago wat hij allemaal moet doen, want de VS is natuurlijk daar duidelijk bij betrokken. Ja, 1 juli is zo dichtbij dat ik denk dat heel veel bedrijven in de VS nu ja, Trump aan het bellen zijn, hè, de topmanagers, de directeuren, om toch wel te zorgen dat die supply chain in orde blijft. Want ja, voor die aanval van Israël natuurlijk op Iran was het al code rood voor heel veel bedrijven. Ja, als hier geen oplossing komt en iedereen blijft maar kijken en steeds maar ja, iets zien of verzinnen om daar maar dan weer de focus op te leggen, dan kunnen we 1 juli wel weer gaan vertragen naar augustus of 1 september. Dat helpt allemaal niet. En ook de situatie met Iran, even niet vooruitlopend hierop, maar de rol van China die het aan de kant werd gezet en tegen Poetin heeft gezegd, tenminste wat ik dan las van het weekend, nou Poetin, ga jij dan maar bemiddelaar spelen, want het zou ook maar kunnen dat wij zomaar in die oorlog gezogen worden. Nou, dat stemt natuurlijk ook niet gerust, maar laten we eerlijk zijn, als Iran, net zoals jij zegt, stel dat ze of beperkt hè, of geheel die straat van Hormuz doodgooien, ja, dan is er maar één oplossing. Dan moet Amerika daar ingrijpen, want anders krijg je torenhoge olieprijzen. En dat kan Trump al helemaal niet gebruiken. Dus Trump laat al weten van ja, Iran, als je tot dat soort maatregelen overgaat, dan gaan we gewoon instappen. Ja, en gaat dat ook allemaal gebeuren, dan kan dat niet anders dat dat ook leidt weer tot vertraging met die importheffingen. Dus ja, wat dat betreft, ja, als je het hebt over beleggen in Amerika, ja, ik ben er een beetje huiverig voor. Niet alleen dat we de dollar natuurlijk behoorlijk hebben zien dalen de afgelopen maanden,
Maar ook wel een beetje dat die tweede kwartaalcijfers die gaan nu komen. Hè, laten we zeggen dat de eerste zo midden juli zo binnen gaan druppelen. Ja, ik kan me eigenlijk bijna niet indenken dat het veel beter gaat worden. Het zal misschien nog aan bepaalde bedrijven, technologiebedrijven of AI-bedrijven, die zo hard groeien, kan misschien nog een beetje de wind voorbij gaan. Maar die echte koude wind, volgens mij, gaan we nog wel voelen. Dus ik ben niet echt iemand die nu vooraan staat om te gaan beleggen in Amerika. Nee, je hebt gelijk, over een maand komen die tweede kwartaalcijfers. Dat kan niet meevallen. Het kan wel tegenvallen. Dus ja, in die zin is er al duidelijk dat ja, er komt geen positieve verrassing. Daar geloof ik gewoon pertinent niet in, want er zijn zoveel onzekerheden en dat neemt alleen maar toe. En dat brengt ons eigenlijk naar het tweede onderwerp waar ik het over wilde hebben. En dat is natuurlijk Iran. En Iran heeft zich laten verrassen. Eigenlijk zou er gisteren, zondag, zouden er gesprekken beginnen tussen Iran en de Verenigde Staten. Nou, die waren al tot mislukken gedoemd, maar Iran had zoiets van: oké, dan zal daarna, als die gesprekken mislukt zijn, dan zal Israël wel aanvallen. Dus iedereen was waarschijnlijk vrij af van: nou, geniet er nog maar even van, want na zondag dan komt er een oorlog. En ja, dat heeft Israël gebruikt om dus vrijdagavond al aan te vallen. En het is Israël militair gezien gelukt om Iran te onthoofden. Militair, politiek en wetenschappelijk is het land onthoofd. Er zijn een aantal mensen omgebracht die daar ja, sturend in zijn. Dat gaf eigenlijk ook een stuk wanorde in Iran aan, waardoor de reactie van Iran richting Israël volledig mislukt is. 2000 raketten hadden er moeten worden gestuurd, er gingen er maar 200. En Israël heeft een actie uitgevoerd, precies zo'nzelfde actie zoals Oekraïne bij Rusland heeft gedaan. Ja, en dat was natuurlijk totaal niet verwacht, want ja, die actie in Oekraïne die heeft 1,5 jaar geduurd. Deze actie van Israël heeft ook zo lang geduurd. Dus of ze hebben het samen gedaan, dat ze van elkaar wisten, of de geheime dienst van Israël is zo goed op de hoogte van wat er in Oekraïne gebeurt dat ze het hebben gekopieerd. Ja, of het is puur toeval dat ze hetzelfde hebben gedaan. Maar ja, dat laatste, aan de ene kant geloof ik daar niet in. En aan de andere kant, ik verkocht vroeger kinderspeelgoed. En hadden we 3 locaties waar we dat deden. Dat was Zeist, Arnhem en Wageningen. Nou, dat ligt niet naast elkaar. Dat ligt echt wel ver uit elkaar. En als we dan in Arnhem ineens, kwamen de kapstokjes voor de kinderen. Oh ja, die wilde iedereen hebben. En tot onze verbazing kon je er dan bijna zeker van zijn dat in Zeist en Wageningen dat ook ging gebeuren. Dus dat toeval, dat is er. Was niet 1 keer, dan hadden we iedere keer. Dan hadden we olifantjes waar we iets van maken. En ja hoor, dan kwamen in alle 3 de plekken kwamen die olifantjes ineens in de vraag. Dat je echt dacht van ja, maar hoe kan dat? Ja, dat is zo. Dus het idee van ze zijn er spontaan opgekomen, kan maar zo. Want ja, we hebben gezien, de drones kwamen op. Ja, en dan gaan mensen creatief denken, die daar een beroep van hebben gemaakt. En die zijn op hetzelfde idee uitgekomen. Dat kan. Dus het is niet zo dat ze samengewerkt moeten hebben. Maar ja, het is wel logisch om te denken dat er ergens een connectie zit. Maar hoe die dan zat. Maar ja, dan hebben we dus een Iran wat nu in een wanorde leeft. Dan is de vraag, gaat die wanorde nog overwonnen worden? Of komt daar een nieuw regime? En dat is nu de grote vraag. Als er een nieuw regime komt, dan is er voorlopig nog geen angst voor die olie. Want dat nieuwe regime zal zich moeten vestigen. Als wanorde nu overwonnen wordt, dan hebben we een probleem voor wat betreft de olie. Dan gaat de olieprijs flink omhoog. En dan zal ja, ook de Verenigde Staten in moeten stappen, of willen stappen zelfs, om dus die oliemarkt te gaan redden. En ja, dan wordt het eng. Maar wat in ieder geval wel overduidelijk is, is dat een Rusland eigenlijk nu hun partner laten vallen. Want Rusland heeft nog niets gedaan om te laten zien van ja, maar Iran, we staan achter je, we helpen je. Helemaal niks. Ja, Poetin heeft gezegd, we willen wel komen praten. En dat is herkenbaar, want dat doet Trump ook tussen Oekraïne en Rusland. Ik wil wel komen praten. Dus ook daar kan je denken, is daar niet een 1-2'tje gaande? Toch? Ja, nou ja, kijk, de hamvraag is inderdaad of een nieuw regime daar kan komen. De bevolking aan de ene kant, die zou dat graag zien, als ik dat begrijp van de media.
en van de experts die daar zitten. Aan de andere kant, ja, Iraniërs zijn net zoals Nederlands, denk ik, als er echt op aankomt, chauvinistisch. En die hebben natuurlijk toch een bloedhekel ook natuurlijk aan Israël op dit ogenblik. Dus het zal nog wel wat tijd nodig hebben voor we een verandering in regime gaan zien. Dat is wel de hoop in ieder geval, denk ik, van Israël en van de VS en misschien wel zelfs van heel de wereld eigenlijk, dat er een wat meer gematigder en minder religieus getinte regering komt te zitten. Dus dat is wel de hoop in ieder geval. En ik denk dat dat ook de reden is dat de VS gewoon lekker aan de kant staat. En die zegt, ja, gaan jullie maar vechten. Dat heeft trouwens Europa ook gezegd. Hè? Die hebben ook van het weekend gezegd dat ze begrijpen dat Iran geen atoomwapen mag hebben. Nou ja, daarmee zeg je natuurlijk van gewoon ga je gang. Dus eigenlijk net, ja, het is niet alleen Rusland eigenlijk. En China heeft zich ook afzijdig, die wil ook bemiddelaar zijn. Iedereen is het denk ik stiekem wel een beetje mee eens dat dit in ieder geval op langere termijn een veiligere wereld oplevert dan op korte termijn. En terugkomend dan op de opmerking van Rusland. Ja, ik denk dat Rusland ook wel een voordeel heeft eigenlijk bij een verzwakt Iran. Want uiteindelijk heeft Iran natuurlijk ook niet zo heel veel vrienden. En zeker niet veel landen waar ze met geld terecht kunnen. En ik denk dat en China en Rusland natuurlijk heel veel van de bodemschatten of het gebied van Iran kunnen gebruiken voor transport bijvoorbeeld hè, van hun goederen. En ja, dat kun je steeds goedkoper krijgen als een ander land je steeds harder nodig heeft. Dus wat dat betreft, dat is misschien wel cynisch, maar ja, ik denk dat er landen gewoon aan de kant kijken en nou, we wachten wel eens eventjes over 2, 3 maanden als de stof is een beetje opgetrokken en wat we dan aantreffen. Dan gaan we daarna maar eens onderhandelen. In plaats van nu op een ogenblik onderhandelen, terwijl dat strategisch gezien echt niet het beste moment is om goede deals eruit te halen. En je hebt gelijk dat ja, de wereld eigenlijk zoiets heeft van het gevaarlijke regime van Teheran. Ja, het zou goed zijn als dat weggaat. Dat is het zure van het geheel. Want ja, wie is er voor oorlog? Maar aan de andere kant een Iran met een atoomwapen. Ja, dat is ook een spookbeeld. Net zoals dat Noord-Korea een atoomwapen heeft en dat ook niet zo prettig is. En dan is het ook de vraag wanneer Zuid-Korea een eigen atoomwapen wil hebben. Want hoe kan die nog vertrouwen op de Verenigde Staten? En zo zie je dat de wereld er niet veiliger op wordt. En dan is misschien deze stap nu, na die succesvolle actie van Israël, is mogelijk wel een veiligere plek geworden. Maar ja, ik moet zeggen. Ik vond de stap van Israël wel enorm gewaagd. Ze hebben het goed uitgevoerd. Maar ja, Israël neemt natuurlijk met het oppakken van een oorlog tegen zo'n groot land in vergelijking met Israël wel een enorm risico. Maar ja, je moet toegeven dat die uitvoering wel briljant is. En ze hebben 60% van hun luchtmacht hebben ze ingezet in die aanval. En ze hebben vrij vlucht over Iran. En ik heb nog niet gehoord dat er ook maar één vliegtuig is neergehaald. Dat is ook opmerkelijk. Ik heb wel Nou wat ja, AI-dingetjes gezien. Dat bommenwerpers, maar er waren Amerikaanse bommenwerpers die zijn neergehaald. Dat is dan heel erg sterk. En er waren de mensen ten opzichte van de bommenwerper ook niet echt in verhouding. Dus dat was duidelijk een AI-opmaak. Maar ik heb nog niet gezien dat er straaljagers zijn neergehaald. nee, maar dat komt ook omdat natuurlijk een corridor over Syrië is nu vrij. Dat is al maanden vrij. En eigenlijk had daarom Israël al eerder aan willen vallen. Dus ja, die grote aanvliegroute, daar hebben ze gewoon, zijn ze heer en meester bij Syrië. Ja, en ze hebben gewoon sterkere en betere vliegtuigen dan Iran. En wat je al zei, ze zijn natuurlijk ook een beetje verrast. Dus dan moet je wel heel snel reageren wat betreft. Ja, Amerika met alle informatie die ze hebben en de vliegdekschepen. En het is natuurlijk één grote gecoördineerde actie. En zoals je zegt, ja, ze hebben dat succesvol uitgevoerd. De vraag is wel natuurlijk wat nu precies de gevolgen gaan zijn op de korte termijn. Dus uiteindelijk denk ik dat er bewust een keuze is gemaakt van lange termijn succes en korte termijn incasseren. En desnoods grijpt Amerika in als het echt uit de hand loopt. Ja, en wij als beleggers moeten even voorzichtig zijn. Je moet je niet gaan baseren op nieuws om te beleggen. Dat vind ik wel belangrijk. We moeten ons niet laten afleiden door het nieuws. Maar het is wel belangrijk om een visie te hebben. En enige terughoudendheid is misschien nu ook wel op zijn plaats. Want het is een gevaarlijke wereld. Die importheffingen komen er mogelijk weer aan. Hè, zodra Trump zich daar weer op gaat richten. Want die wil toch weer heel graag in het middelpunt gaan staan. Want nu is Israël het middelpunt van de belangstelling in de wereld. Dat vindt Trump niet goed, die wil daar zelf staan.
Ja, en dan komt hij weer met wat vervelende zaken, vrees ik. Dus het is misschien wel slim om even voorzichtig te zijn. Zeker het gezien het feit dat we over een maand waarschijnlijk slechte cijfers gaan krijgen. Ja, en dat kan wel eens eventjes een pijnlijk verhaal worden. Ik ben heel benieuwd of de Fed nog voordat die slechte cijfers komt al gaat ingrijpen. Maar dat zou op zich al een heel opvallende zaak zijn, want de vet is meestal te laat en niet te vroeg. Dus dat weet ik dan ook niet of dat gaat gebeuren. Olieprijs, ja, omhoog waarschijnlijk. Gasprijs, idem dito verwacht ik. Dat is nu ook een beetje de lijn. Zou je dat nog als afsluiting even iets nog over de gasprijs kunnen zeggen? Nou ja, de aardgasprijs die stijgt omdat het toch ook wel toch een beetje de angst is hè, van vervoer. Dat straks niet meer via de nou ja, Midden-Oosten kan lopen. Dus dan krijg je wat oplopende vrachtkosten. Ehm, Eigenlijk is er niet zoveel aan de hand. We zagen wel de aardgasprijs ook in Europa oplopen, uiteraard op die aanval. Valt nog mee, plusjes van 2-3%. Vandaag ook een plusje van 2-3% voor aardgas. Uiteindelijk zal de aardgasprijs, denk ik, met name afhangen van hoe warm het in Europa, het Verre Oosten en de VS gaat worden. En dat is echt alles bepalend. En dan of we dan een koude winter en zo, dat is nog veel te ver weg. Op dit ogenblik zien we dat in Amerika het iets minder warm is dan verwacht. Dus daarom stijgt het niet zo hard als je gaat. Maar om je maar een idee te geven, we zitten nu met een aardgasprijs van ongeveer 3,5, 3,7 dollar per miljoen BTU, terwijl de januari-prijs al over de 5 zitten. Dus die aardgasprijs die zie ik wel stijgen en nu eigenlijk een beetje een vertroebeld beeld tot wat er nu in de wereld gebeurt. Maar de onzekerheidspremie, die zie je eigenlijk op heel veel grondstoffen nu terugkeren. Ja, nou dan wil ik het bij afsluiten. Dankjewel voor het gesprek vandaag en ik spreek je graag volgende week weer. Ja, ik jou ook natuurlijk, Tom. En ik zou zeggen, beleggers, doe rustig aan. En net als Tom zei, cash is king, toch wel een beetje.